Beste alle, goeiedag aan al onze Nederlands sprekende deel van onze gemeenschap. Ik wilde u een update geven van de stand van zaken, maar voordat ik dat doe, wilde ik eigenlijk beginnen. U heeft al kunnen horen of zien dat er iets verscherpende maatregelen zijn aangekondigd. Dat we ook de opschalingsfasen hebben gevolgd en eigenlijk hebben escaleerd naar fase 3. En ik wilde u daar alleen de achtergrond van vertellen. Van waarom dat nodig is, wat is er dan aan de hand, waarom moest er opgeschaald worden. Dus laten we daar eerst met elkaar over beginnen en dan ook praten over wat nou de stand van zaken is en wat daar weer het gevolg van is. Ik heb een paar slides dat ik met u wil delen en aan de hand daarvan u wil laten zien wat er gaande is. Ik weet niet of ik de eerste krijg te zien nu. Daar hebt u hem. U ziet hier een afbeelding met aan beide kanten een andere schaal. Helemaal links ziet u in de y-as de nummers 0, 2, 4, 6, 8 enzovoort. Die correleren naar de aantal positieve gevallen per dag. En als we het uitzetten in een cumulatief grafiek, dat is dat oranje grafiekje dat door de staven heen loopt, dan gaat het om grotere aantallen, omdat je dat bij elkaar optelt. En dan telt de as aan de rechterkant, waarbij het met 10 is vermenigvuldigd, gaat het van 0 naar 20, 40, 60, 80 enzovoorts. Nou, wat ziet u? U weet het nog, in het begin een relatief klein aantal gevallen per dag. De meeste aantallen die wij binnenkregen waren ook importgevallen. Dus er was geen sprake van lokale transmissie. En op 20 augustus ziet u dat er, als u alleen naar de staven kijkt, dan is het tot 20 augustus of iets daarna, blijft het nog allemaal relatief beperkt. Wanneer er positieve casussen waren, dat 1 of 2 per dag waren. Maar na 20 augustus begint de grafiek in een soort exponentiële fase te komen, waarbij de lijnen steiler wordt en de stijging dus sneller gaat. En dat was het moment waar we aankondigden dat wij een lokale transmissiegeval hadden zonder een herleidbare bron. En toen ik dat het eerste keer uitlegde, probeer ik aan te geven wat het probleem is daarvan. Want als je dus niet weet waar het vandaan komt, dat je de bron niet kunt traceren, dat betekent dat diezelfde bron of bronnen meerdere mensen al hebben kunnen infecteren, zonder dat je weet wie dat zijn. En die hebben op hun beurt ook anderen kunnen infecteren. En dus weet je, of moet je erop bedacht zijn, en dat waren we ook, daarom hebben we dat aangekondigd, daarom hebben we opgeschaald toen naar fase 2, dat je meer lokale transmissie gaat krijgen vanaf dat moment. En dat is ook wat u ziet op deze grafiek, dat dat ook gebeurd is. Dat er dan vrij snel daarna het aantal casussen die wij per dag aan u rapporteren, dat die omhoog gaan. Dat is natuurlijk ook een functie van het feit dat als je weet dat er een uitbraak is, ga je die contact tracing juist secuurder na. De pijlers immers van het proberen te beheersen van het probleem is detectie, isolatie en contact tracing. Dus je moet meer gaan testen. Je moet zoveel mogelijk mensen proberen te vangen voordat ze zelf symptomen ontwikkelen. Een aantal die ontwikkelt helemaal geen symptomen. Die vind je alleen maar door een beetje uitgebreider te gaan testen. Je kunt niet iedereen die geen symptomen heeft testen, want dat levert je waarschijnlijk niks op. Dus het gaat toch nog bij testen om mensen met, al is het heel licht, maar wel symptomen. Meer testen, probeer meer mensen op tijd en heel vroeg in de aandoening te vinden, zodat je ze kunt isoleren, zodat zij minder kans maken om anderen te verder te besmetten en dat die besmetting alleen maar gaat toenemen. Dat is wat wij proberen te doen en daarom zie je ook dat in het begin lopen de aantal nog omhoog, omdat we ons best doen om meer mensen te vinden. Maar ik kom nog wel op terug over wat dat betekent, want waarschijnlijk betekent het ook dat er ook meer mensen besmet zijn. En dat is ook de reden dat je ze vindt. Dus je zoekt gericht, je bent bezig met die contact tracing, maar het verspreidt zich wel degelijk meer dan daarvoor. Mag ik de volgende slide? Dus dit ging over het aantal positieven. Hier gaat het over het aantal testen. U ziet tot 20 augustus eigenlijk
Dat is helemaal aan het eind van de grafiek. Ziet u af en toe dan toenames met hogere aantal testen. Want dan kunt u zich vragen van, nou dat heb je net leuk uitgelegd meneer Gerstenbloed, maar test je daadwerkelijk meer? Je ziet een paar dagen in de periode daarvoor dat er ook pieken waren, maar dat zijn met name mensen die met die repatriëringsvluchten kwamen. Dat waren grote groepen die al in quarantaine waren, die aan het eind van de quarantaine getest werden. Of er was een grote groep van crew changes met schepen. Er was er eentje van 100 zoveel mensen tegelijk die getest moest worden. Dat zijn die pieken die u vooraf zat. Dat is het hele eerste gedeelte van de grafiek. Maar tegen het einde, waar u een heleboel staven naast elkaar ziet en bij elkaar en hogere aantallen dan normaal, dat is de fase waar wij nu in zitten. Laten we doorgaan naar de volgende grafiek. Misschien kan ik dat duidelijker maken. Hier ziet u dat ongeveer hetzelfde, iets anders weergegeven. U ziet twee pijltjes helemaal aan de rechterkant van de grafiek. De eerste pijl, dat is de dag waarop aangegeven was dat er lokale transmissie was zonder herleidbare bron. Dat was op 20 augustus. En een paar dagen daarna, omdat we wisten dat we meer moesten testen en niet meer af konden met de wijze waarop we het toen deden wanneer er heel beperkte aantal mensen positief waren op het eiland, hebben we meteen een drive-thru, een teststraat, zoals die in Nederlands genoemd wordt, operationeel gemaakt. En u ziet korte tijd daarna in rap tempo het aantal testen vermeervoudigen. U ziet dat ook in de groene lijn. Ook dat is een cumulatief aantal van mensen die wij getest hebben op het eiland. Bij het installeren van de teststraat gaat het aantal testen die wij op dagelijkse basis doen wel degelijk significant omhoog. Dat stijgt steiler. Ik hoop dat u begrijpt wat ik bedoel. Dat laatste deel van die groene curve geeft aan een steilere stijging van het aantal testen die wij doen. Dus daarmee doen wij ook wat wij horen te doen. Wij testen meer omdat de situatie dat ook vergt dat er meer mensen getest worden. Volgende graag. Hier ziet u dat nog een keer. Dat is het totaal aantal testen. Dus de hele grote bar of kolom links. Dat zijn de 2148 testen in totaal gedaan vanaf begin maart tot aan 20 augustus. Dus zeg maar in ruim 5 maanden 2100 plus mensen getest. En vanaf 20 augustus tot nu, dus in 3 tot 4 weken, hebben we ongeveer 2/3 zoveel gedaan als in de hele periode daarvoor. Ook dit geeft u aan dat er wel degelijk meer getest is. Volgende graag. Hebben wij genoeg capaciteit om te testen? Dus hoeveel meer kunnen wij testen? Nou, wat die grijze lijn, wat u daar ziet, die horizontale grijze lijn, dat is ongeveer het gemiddelde van het aantal testen dat wij nu doen. Maar wij kunnen hoger. Wij kunnen die blauwe lijn bereiken en waarschijnlijk zelfs nog hoger dan dat nu. En als het nodig is, en daar zitten we aan te denken, misschien voor te bereiden, een tweede teststraat opstarten om die capaciteit nog meer te verhogen. Maar daar heb je ook wel meer mensen voor nodig. Wat de gele en oranje lijnen betreft, dat is een soort extrapolatie naar hoeveel testen wij zouden kunnen bereiken, zeg maar, tegen eind oktober. En u ziet de oranje lijn, als we de testcapaciteit vergroten, kunnen we ook, zullen we dan wel binnen 1 maand, vanaf eind van deze maand, dus in nog 1,5 maand tijd, zullen we nog wel bij de 7000 aantal testen kunnen uitkomen. Indien nodig, nog hoger. Mag ik de volgende slide van? Ik zei dat ik terug op zou komen of we dan wel genoeg testen, ja of nee. 1 maat die wij gebruiken is de positivity rate. Dat is het aantal mensen die positief testen op het totaal aantal mensen die getest wordt. Waarom is dat van belang? Omdat in werkelijkheid is het zo dat er maar eigenlijk een vrij beperkt deel van de mensen ook geïnfecteerd wordt door de virus. Dat noemen we de attack rate. Die is eigenlijk heel erg laag. Die is lager dan 1%. Dus als jij te veel mensen positief vindt, dan kan dat niet kloppen met de realiteit. Dus dan weet je dat je niet genoeg test en dat je waarschijnlijk meer mensen die positief zijn om je heen hebt, maar je test niet genoeg om die rate lager te krijgen dan 5%.
Dus als je goed kijkt naar de grafiek, er staat ook een staartje daarna. We hebben het over die oranjekleurige grafiek. Dat is de gemiddelde 7-daagse gemiddelde van je testrate. En als je naar het staartje daarnaast kijkt, nogmaals, 20 augustus was de datum die we hebben aangekondigd. Dat we een positief geval hadden van lokale transmissie zonder herleidbare bron. Toen was de overall positivity rate van alle testen dat wij tot nu toe hebben gedaan, of tot dan toe hebben gedaan, 1,72. Ruim voldoende dus. In de periode na 20 augustus is de positivity rate gegroeid of gestegen tot 6,66. Dat is als we de hele periode bij elkaar nemen. Maar we weten dat in de tweede week en de derde week zien wij toename van aantal patiënten. Dus als wij specifiek die positivity rate berekenen per week daarna, dan zien wij dat de positivity rate vrij kort daarna stijgt tot 8,63 en in de week tussen 3 en 9 september is hij boven de 10% uitgestegen tot 11,13. Dit is te hoog. Dat geeft wel aan dat je in een outbreak bent, maar je zult meer moeten testen om dat getal omlaag te krijgen, om te weten dat je inderdaad een reëel beeld hebt en dat je genoeg mensen hebt getest en dat je werkelijk weet hoeveel mensen er zijn die positief hebben getest en die je hebt kunnen vinden, traceren, zorgen dat ze het verder niet kunnen verspreiden. Dus er is nog heel veel werk te doen. Mag ik de volgende slide vullen? We hebben het ook gehad over clusters. Dus u ziet een paar dingen. De aantal casussen na het introduceren van of het bemerken van een lokale casus met geen herleidbare bron. Dat leidt tot meer positieve casussen en op een gegeven moment tot een iets meer exponentiële groei van dat aantal. Dus dat het sterker, steiler groeit, sneller groeit. Het aantal testen is omhoog gegaan, fors omhoog gegaan. Maar dan nog, er moet nog meer getest worden. Dat is 2. 3, we hebben het gehad ook over clusters. Nou, hier ziet u, dit zijn een aantal patiënten. De nummers die u ziet, dat zijn de nummers van de casussen die we hebben gegeven. We blijven natuurlijk anoniem. De namen worden niet gegeven. En dat een cluster gedefinieerd wordt als 3 of meer mensen die aan elkaar gelinkt zijn. U ziet helemaal links 1 cluster, de eerste, dat zijn 3 mensen. Die cluster is ook inmiddels inactief. Wat bedoelen we daarmee? Dat ze alle 3 genezen zijn en dat er geen nieuwe herleidbare casussen bij deze cluster te detecteren vallen. Blijft over de rest. U ziet nog steeds een actief 2, 3, 4, 5. Mag de volgende ook? Tot en met iets van 14 clusters waarbij alleen maar de eerste cluster niet meer actief is. Dus we hebben inmiddels meer dan 10 clusters kunnen identificeren. Dat is van belang omdat we dat hebben gezegd destijds toen we de fasen uitlegden van escalatie. Dat het aantal clusters ook een indicatie geeft voor wanneer wij moeten opschalen. Behalve die clusters, volgens de definitie van 3 cluster, hebben we een reeks mensen die met elkaar een 1-2'tje vormen. Dus die nog geen cluster zijn. Dat is die groep, die platte groep dat u linksonder in beeld ziet met alleen maar 1 pijltje tussen 2 mensen. Dat zijn paren die nog niet een cluster vormen. Maar wat meer zorgen baart is die groep rechtsonder. Dat zijn solitaire gevallen, zonder dat we daar een link voor kunnen vinden. En zolang dat bestaat en zich verder verspreidt op het eiland, gaat de kans van transmissie gewoon door. Als je die contacten kunt vinden en die clusters kunt beheersen en je kunt ze allemaal traceren, dan hou je ze binnen, vind je ze eerder en kan je iets doen aan de indamming van de spreiding. Als het solitaire mensen zijn, dat betekent dat die bron ergens anders vandaan komt wat jij niet kunt traceren en dat is het probleem. En daarom moeten we verder gaan. Want er is nog 1 slide dat ik jullie wil laten zien hierover. Mag de volgende? Behalve wat ik u net vertel, dus ik zeg u iets nogmaals over het aantal gevallen die toeneemt, rap toeneemt na 20 augustus. Testen die verder omhoog moeten, het aantal clusters die zijn toegenomen. En daar komt bovendien bij dit. Dit is de syndromic surveillance. Ik heb het wel vaker uitgelegd. We hebben op het eiland 10% van alle huisartsen, die doen al 13, 14 jaar, rapporteren ze wekelijks syndromen aan ons op de GGD. Dat doen ze om niet. Ze werken met ons mee. Dat zijn syndromen die te maken hebben met infectieziekten.
Dat rapporteren ze wekelijks. En daardoor hebben we een goed beeld van verschillende soorten syndromen die te maken hebben met overdraagbare aandoeningen, zoals diarree, gastroenteritis of respiratoire aandoeningen, zoals bijvoorbeeld een griep. Maar we hebben het ook over de dengue's en de chikungunya's en de zika's, etc. Nou, deze staat geeft iets weer over de respiratoire syndromen. Dat betekent dingen die via luchtwegen worden overgedragen, via ademhalingssystemen. Zoals griep, etc. Maar dus ook zoals COVID. Nou, wat zien wij dan? Hoe moet je deze grafiek interpreteren? Wij hebben al 14 jaar doen wij dit. Daardoor kunnen we patronen maken op het eiland. Daardoor weten we wanneer er meer en wanneer er minder zijn. Dus u ziet die rode lijn. De rode lijn die vertegenwoordigt de gemiddelde aantal casussen, de hoge range van de gemiddelden per week. De nummers die u op de x-as ziet, dat is de horizontale as, 1, 4, 7, 10, 13. Die nummers, dat zijn de nummers per week in het jaar. Dat zijn epidemiologische weeknummers. We zitten nu in week 38, de rapportage van week 37 moet nog binnenkomen. 37 was vorige week, deze week is 38. Dat zijn die nummers. Daarnaast ziet u links op de y-as 0, 10, 20, 30. Dat zijn de aantal gevallen die in die kolommen weer staan. Die kolommen vertegenwoordigen dit jaar die je afzet tegen de gemiddelden van de jaren daarvoor. Dus nogmaals, die rode lijn vertegenwoordigt de high-end gemiddeldes per week in het gedurende de afgelopen 7 jaar. En de groene zijn de lage range gemiddelden in dezelfde corresponderende weken van de afgelopen 7 jaar. En daardoor weet jij dat als je onder die groene lijn blijft, of dicht bij die groene lijn blijft, dan ben je safe, dan zit je goed. Als je tussen die groene en die rode zit, dan moet je al beginnen uit te kijken of het niet erger gaat worden. Stijg jij, en dan niet eenmalig, want eenmalig kan een toevalsbevinding zijn, maar als jij 2 keer, 2 weken of meer achtereen stijgingen ziet boven die rode lijn, dan is dat buiten het normaal te verwachten patroon die je hebt op het eiland. En als u naar de midden van de curve ziet, dan ziet u dat. Dan ziet u vanaf week 36 en week 35 stijgt die kolommen zijn nogmaals dit jaar, die stijgen boven de gemiddelde van het vorige 7 jaren. We zijn nog niet in het griepseizoen. Dat ziet u aan het eind van het jaar, begin van het jaar. Dan zijn die curves hoger. Wij zijn nog niet in het griepseizoen en dan nog zien wij nu een stijging van de respiratoire overdraagbare aandoeningen. En het kan best dat wat dit vertegenwoordigt, zou best eens COVID kunnen zijn. Want we weten dat dat nu op het eiland rondwaart. We weten dat er lokale transmissie is. We weten dat het eigenlijk nog geen griepseizoen is. Dus de kans is groot dat wat wij hier zien COVID is. En als dit waar is, dames en heren, en dat denken wij, we moeten dat verifiëren door onze dokters te vragen om een respiratoire panel te nemen. Dus ook zoeken naar andere virussen en niet alleen maar naar COVID. Maar als we kunnen laten zien dat het hier inderdaad om COVID gaat, betekent dat zoals we al vermoeden op basis van het voorgaande wat ik u uitlegde, dat inderdaad de verspreiding van COVID verder is dan wat je zou denken alleen maar op basis van de cijfers. En dat betekent, dit alles bij elkaar vormt de onderbouwing waarom het noodzakelijk is om naar fase 3 op te schalen, waarbij het niet per se noodzakelijk is om alle maatregelen die we hebben geroepen, die passen bij fase 3, meteen in één klap te noemen. Je kunt dat ook in die fase faseren. Dus je kunt ook opschalen terwijl je binnen fase 3 blijft. Want fase 4, dames en heren, dan praat je eigenlijk wel van lockdown. Dan praat je over dat mensen thuis moeten blijven, dat je alleen maar op bepaalde dagen van de week rond mag lopen, dat je verder alleen maar essentiële functies en plekken open mogen. En dat soort dingen. En dat is natuurlijk een enorme impact op je economie. En dat probeer je zoveel mogelijk te voorkomen. Dus we proberen nog altijd wel de nodige maatregelen te nemen om ervoor te zorgen dat wij niet in ernstige problemen gaan komen met onze zorg later. Maar we proberen die balans te houden dat het niet een al te veel impact heeft. Dus je moet wel een impact maken om jezelf te beschermen voor gezondheid. Je moet ook
het sociaal-economische leven op het eiland zien te beschermen tegelijkertijd. Wat wij doen, daarom opgeschaald, daarom fase 3 afgeroepen. Wat betekent dat vooralsnog? Dat binnenkort de avondklok ingezet gaat worden. Dat er zoveel als mogelijk thuisgewerkt moet worden. Dat er een samenscholingsverbod is voor meer dan 4. Dat ook sportactiviteiten, die kunnen wel doorgaan, maar zonder publiek. Er zijn ook maatregelen voor het onderwijs genomen. En maatregelen die al in plaats waren, daar zal nog scherper naar gekeken worden. Die moeten ook aangescherpt worden. Om proberen te voorkomen dat er te veel aantal mensen tegelijk in de supermarkten zijn. Et cetera, et cetera. Om te proberen, zonder al te veel impact op de economie, toch de boel onder controle te houden. En pratende over die controle, is het misschien nu tijd aangebroken om u iets te vertellen over wat is dan nu de stand van zaken. Want op basis van ruim 150 uitslagen gisteren kunnen wij u nu vertellen dat wij 23 nieuwe gevallen hebben op basis van die 150 uitslagen. 23 nieuwe gevallen is een record voor ons. We hebben nooit op één dag zoveel nieuwe gevallen gerapporteerd. Van die nieuwe is 1 wellicht een importgeval. Dat is een zogenaamde crewlid die al in quarantaine zat wachtende om op zit te kunnen gaan. 13, de rest is allemaal lokaal. 13 van de overgebleven 22 die zijn contacten van mensen die al eerder positief waren. En 9 daarvan kunnen we de link nog niet vinden, maar daar zijn we nog wel zoekende. Dus als ik het vorige staartje terug mag krijgen, dat levert voor ons op vanaf maart tot en met nu, dat wij praten over 192 gevallen die gedetecteerd zijn. Daarvan zijn nu 123 actief. Dat komt ook omdat wij gisteren kunnen rapporteren, vanaf gisteren, dat er 7 mensen genezen zijn verklaard. Dus 123 mensen actief, waarvan er 2 in het ziekenhuis zitten. 68 zijn genezen en zoals bekend is 1 patiënt overleden. Waar we mee te maken hebben gehad in de resultaten van gisteren is blijkt dat er een week voorafgaand is er een training geweest van een groep die met elkaar muziek maakt. Maar je hoeft dan maar 1 persoon bij te hebben die een zogenaamde superspreader is. Misschien heeft hij het zelf niet door, weet hij niet eens dat hij ziek is, maar hij heeft heel veel virus, vooral achter in zijn keel. En met dat soort evenementen kan gebeuren dat je meerdere mensen tegelijk kunt besmetten. Dat is ook wat er gebeurd is. Er zijn mensen die in diezelfde groep zitten, die daar bij elkaar zijn geweest. Die komen nu met name gisteravond naar voren. En dat zijn een redelijk grote groep mensen die daar positief blijkt. Laat dat een voorbeeld zijn waarom wij roepen, want soms wordt het natuurlijk kwalijk genomen als we zeggen, nou zingen niet, clubs dicht, agglomeraties van mensen. Iedereen vraagt van waarom doe je het in de avonduren? Je doet alsof er overdag mensen niet bij elkaar zijn. Natuurlijk zijn er mensen bij elkaar overdag. Maar wat wij 's avonds doen, ons gedrag 's avonds, het bij elkaar komen, het sociale respect, een drankje nemen, iets losbandiger worden, dichter bij elkaar komen, grotere groepen, meer geschreeuw, zingen bij elkaar, etc. Dat zijn de gevaarmomenten waarbij het mogelijk is om grotere groepen mensen tegelijk ook ziek te maken of te infecteren in ieder geval, en daardoor de verspreiding nog ernstiger of sneller te laten verlopen in je gemeenschap. Vorige week wat er gebeurd is daar een voorbeeld van. Als wij een zo dermate toename zien deze week, dan kunnen we verwachten als mensen pas na enkele dagen door ons worden gevonden. Dat betekent dat zij op hun beurt ook wel andere mensen hebben kunnen besmetten. Dus voor ons is het zaak om die contact tracing zo goed mogelijk te doen. Maar je houdt er rekening mee dat er over een week of 2 dat er een verdere explosie kan plaatsvinden van het aantal mensen. En dat is de reden juist waarom wij nu maatregelen moeten treffen, zodat het vandaar niet verder loopt. Dus over 2 weken gebeurt wat er al gebeurd is. Maar om dat niet verder te laten gaan, moeten we nu alvast maatregelen treffen. En dat is de reden waarom we dat doen. Ik hoop dat ik het een en ander heb kunnen verduidelijken. Ik dank u voor uw aandacht en laten we zeggen tot de volgende update. Het gaat u allemaal goed. Blijft u vooral gezond. Houdt u zich aan de regels.
denk aan afstand. Want dat is het belangrijkste wat je kunt doen. Dank u wel.